Welkom onze broeders en zusters, welkom onze politieke leiders, de heer Ronnie Brunswijk, de Gregory Rusland, de Paul Samarjum, welkom. Mediawerkers, helaas zullen we vandaag de Hindoestaanse immigratiedag, 147 jaar Hindoestaanse immigratiedag op deze wijze moeten doen. Namelijk met een achtnemen van de COVID-bepalingen en beperkingen. Ik ben blij dat je toch gekomen bent om met ons de plichtpleging hier te doen. Laat ik alvast de Surinaamse gemeenschap beginnen te feliciteren met deze dag. In het bijzonder onze Hindoestaanse broeders en zusters. En als wij vandaag hier als vier leiders staan, dan symboliseert dat de eenheid. En de eenheid die een heel proces gehad heeft afgelopen honderden jaren. Vanaf de afschaffing van de slavernij, maar ook daarvoor. Toen er heel wat andere bevolkingsgroepen gehaald werden. Uit Afrika, uit China, uit Indonesië, uit India en zoveel andere landen. Hebben we dat proces van eenheid constant bevorderd. En zoals in ons volkslied dat staat, namelijk hoe wij hier ook samenkwamen, aan zijn grond zijn wij verpand. Dat was ons bindmiddel, ons grondgebied Suriname. Maar het proces van eenheid is niet makkelijk geweest. De verschillende krachten, beleid en ook beïnvloeding zijn wij altijd uit elkaar gedreven. Op basis van ook verdelen en heers. Een proces waartegen onze voorouders strijd hebben geleverd. Een proces waarbij we nog steeds strijd leveren. Maar er is enorm veel dat ons bindt. En daarom staan we hier. En dit is wat het volk beslist heeft op 25 mei 2020. Namelijk, dit team van leiders belasten met de verantwoordelijkheid. Dit team van leiders belasten met Nieuw Suriname. De leider voor Nieuw Suriname. Op basis van eenheid in leiderschap, eenheid in bestuur en eenheid in beleid. We hebben ervoor te zorgen dat we met z'n allen die bijdrage leveren om deze plek op aarde tot de beste plek te maken in de wereld. Waar we met z'n allen kunnen zorgen voor een goede ontwikkeling voor ieder, no matter waar u vandaag de dag gekomen bent. 147 jaar Hindoestaanse immigratie betekent niet iets van vandaag. Als je het in bepaalde termen bekijkt, het is een hele lange tijd. En ik denk dat het moment nu gekomen is waarbij we nog harder moeten werken aan die eenheid die er zou moeten zijn in deze samenleving. We hebben de basis, we hebben de ingrediënten om inderdaad deze plek te maken tot de plek op aarde waar iedereen zou willen zijn. Laten we ervoor gaan en ook van mijn kant uit wens ik elke Surinamer op te roepen uw bijdrage te leveren en natuurlijk u te feliciteren met 147 jaar Hindoestaanse immigratie. Met een goed raad. Wij leven op een stukje paradijs op aarde. Er is tolerantie jegens elkaar. We genieten van elkaars cultuur, van elkaar eten en wij respecteren verschillende religieën. Die sociale normen en waarden mogen we nimmer opzij zetten. Wij hebben de verantwoordelijkheid leren te trekken uit onze verleden. Wij hebben een verplichting naar onze voorouders om een goed leven voor Suriname te creëren. Wij hebben geen enkele andere keus om netjes, vreedzaam, ordelijk, met goed fatsoen en respect naast en met elkaar te leven. Laat me je alvast van harte feliciteren met dit bijzondere dag van de Hindoestaanse immigratie. 147 jaar Hindoestaanse immigratie. Je hebt gezien, alhoewel wij van culturen verschillen, van etnisch verschillen, van religie verschillen, zijn wij toch in staat samen met elkaar hier te zijn in alle vrede, in alle rust. Ja, wij moeten niet meer horen dat Hindoestaan president gaat worden. We moeten niet meer horen dat een Tjuka of een Maros voorzitter van het parlement gaat worden. We moeten niet meer horen dat wie dan ook belangrijkste zijn Suriname. We zijn hier begonnen en we gaan verder door. Ik ben blij vandaag
dat we allemaal hier zijn en we gedenken 147. Dat is dus het jaartelling. Maar u weet, hier was de depot. Toen die boot aankwam, Lalaroek is daar gaan stoppen en die mensen zijn hier afgestapt en hier waren die depots, die kampen waar ze hun heil hebben gezocht. Ja man. Ja, mooi man. Ja. Ronnie, Rex, Paul. Yes. Dat gaat beneden? Hier toch? Oké. Waar moet het hier komen? In het midden. Yes. Ja man. Maar wat was er daarvoor? Voor die 147 jaar geleden, wat was er in Suriname? Ja, maar wat voor periode was er? Was er ook contractarbeiders of was er iets anders? Slavernij. Meer dan 300 jaar een slavernij. En door afschaffen van slavernij, waar voorouders van meneer Ronnie Brunswijk uit Afrika is gebracht. Ze moesten werken op de plantages, bloed, zweet en tranen. 300 jaar lang. En uiteindelijk is die afschaffing gekomen van die slavernij. In welk jaar? 1863. Geweldig. Nogmaals, meneer Brunswijk en meneer Santofil krijgt een bedankbrief van een van de kinderen. Nou, ik heb begrepen. Met hartelijk dank namens het bestuur. Daar willen alle kinderen van het kinderhuis naar. Dank u wel. En meneer Ronnie Brunswijk, die heeft die boodschap gehoord van de leiding en heeft gezien naar die prachtige kinderen. Dus hij heeft ook een speciale boodschap voor jullie. Oké, bedankt. Ik was ook in het internaat waar de kinderen en ik weet hoe het gaat. Wij hebben ook daarna net besloten om nog een 10.000 SRD ter beschikking te stellen. In verband met COVID dat niemand op straat kunnen gaan dat ze toch brood en dingen kunnen kopen. Zoals we dat zeggen in ons volkslied, wans of peta takamobom, wie moet sepli kondre boom. En dat is wat het volk gezegd heeft op 25 mei, dat wij samen dit land moeten gaan regeren en we willen dat samen met het volk doen. En vandaag in het kader van Hindoestaanse immigratiedag willen we ook de ouderen herdenken, ouderen die heel hard gewerkt hebben voor het land. Ouderen die nu in ieder geval ook een beetje minder zorg krijgen, minder aandacht krijgen. U bent zelf hier belast met de leiding, u kent de problemen. Maar daarom zijn we er ook, om samen na te gaan hoe we deze problemen gaan oplossen. Ja. We gaan u uitnodigen vanaf maandag om langs te komen voor een hearing, zodat u alle informatie kunt meenemen wat u meemaakt en wat u van ons als toekomstige leiders verwacht. Maar we zijn u zeer veel dank verschuldigd dat we vandaag hier mogen zijn, samen met Ronnie Brunswijk. Ronnie? Dank u wel, voorzitter. Ook van mijn kant dan goedemiddag. Le Fausabi afgetisem sa en a resultaat voor afgetisem taki PAP na abok kan vormen regering. Hoe dat jere, me begin in de kader voor 147 jaar Hindoestaanse immigratie. We begonnen wat instantie en hoe dat jere, we nog vergeten Asiana. Ja toch? Dat dat jere, me begin van Asiana. Ook op je kennis naar Asiana en dat die we hebben gewoon dat je dem digis maar gewoon voor dem. En daarom de leider dat jere, we gaan kinderen te huis en we gaan dem digis maar was. Dus die moet ja zo gewoon die was zekerheid dat jere, una vrede
hoe de in uw praxerie. Precies wat voorzitter dat je gewoon kunt elkaar ook toe, alleen de Fasiana. Met goed dwang de met jullie alvast. Zal er problemen, zo kan je hier morgen varen voor appreciatie komen. Dus dat in elkaar dat we gewoon ja te willen. Waarbij wij hun gelegenheid krijgen op de situatie. En ik hoop en ik reken op dat u straks alle tehuizen, alle kindertehuizen, bejaardentehuizen met een andere bril naartoe gaan kijken, omdat zonder uw hulp gaan wij dat niet kunnen. Ik dank u dat u hier aanwezig bent namens alle kinderen. De kinderen zijn erg blij. Ze hebben ook op televisie gezien. Ze hebben ook overal u zien praten met die hele verkiezingscampagne, maar vandaag bent u persoonlijk aanwezig. En de kinderen zijn bijzonder trots op om jullie te ontvangen. Ik dank u. Maar belangrijk nog, we moeten onze kinderen beschermen. Zij zijn de toekomst van morgen, de toekomst van het land. En wij moeten deze kinderen ondersteunen om later van ons over te nemen. Dit grondgebied bindt ons en ongeacht of we verschillen hebben in etniciteit, cultuur en afkomst, we moeten eenheid aanpakken. En hoe zeggen we dat in Suriname, tweede couplet? Wansko peta takombo wimu seti kondrepo. En dat niet het volk beslist op 25 mei om seti kondrepo te maken. Ze is dicht bij de 80 en ze woont vanaf de 2e jaar bij ons. Ze was 2 jaar oud toen ze hier als vondeling is gelegd. Toen was ik er niet meer. Maar natuurlijk heb ik de hele story over alles vastgelegd. En zij is waarschijnlijk voor een Guinness Book of Record. Want volgens mij is er nog geen één kind die zoveel jaren in een kinderhuis heeft gewoond. Zoals gezegd dat jullie de toekomst zijn en blijven jullie dat ook vasthouden. Iedereen krijgt gelijke kansen. Niemand is minder dan de ander. En we zijn hier, dit is een toekomstige vader van het land. Dit is ook jouw vader. En dan zal ik ook jullie moeder zijn. Dus jullie kunnen op ons rekenen. Bedankt.